Mariska, gefeliciteerd met je overwinning op Arletta van Weersel. Hoe is het om na zo'n lange afwezigheid, je vorige NK was 2009, om toch weer op het hoogste niveau te acteren in Nederland? Ik vind het erg leuk en ik ben ook heel blij dat ik ben uitgenodigd, maar ik merk wel dat ik was zo zenuwachtig. Uiteindelijk ging het best goed, maar ik miste een paar dingen. En toen zag ik even helemaal niks meer, maar ik heb uiteindelijk toch gewonnen. Dus ik ben blij dat ik weer mee mag doen. Nou ja, mee mag doen. Volgens mij heb je gewoon, zeg je min of meer, geplaatst door je hoge rating. Waarom heb je die afgelopen 10 jaar dan niet meegedaan? Want je bent volgens mij in sterkte niet veel achteruit gegaan. Omdat ik heb het niet zo makkelijk gehad. En nu gaat het, ben ik eigenlijk weer begonnen, opnieuw begonnen. En heb ik ook de mogelijkheid om opnieuw te beginnen. En ben ik heel blij mee. Heb je de afgelopen maanden heel veel hiervoor getraind dan ook weer? Ja, ik ben heel hard getraind. Het was wel leuk, want vorig jaar ben ik voor het eerst komen kijken. En toen heb ik aan Paul gevraagd, wat moet ik doen om mee te mogen doen? En toen zei hij, je moet ongeveer 18 partijen moest ik nog spelen. Dus dat was best wel veel. En ik heb co-ouderschap, dus ik moest een beetje plannen. Tussendoor. Dus de laatste partij was op 31 december, die ik in 2016 gespeeld heb. Goed heb, werden die partijen niet op tijd meegeteld, maar heb je toen toch dispensatie gekregen, toch? Dat is heel lief van Paul, ja. Maar je hebt het op het bord min of meer een beetje afgedwongen, toch? Ja, het ging heel goed. Eigenlijk beter dan vandaag, maar... De afgelopen maanden, de toernooi ging heel goed. Ik heb er ontzettend veel plezier in. Wat zijn je ambities bij dit toernooi? Dat vind ik heel moeilijk te zeggen. Ik heb altijd gezegd dat ik 1 keer kampioen van Nederland wil worden. Ik weet niet of het nu kan. Ik ben natuurlijk heel lang weg geweest. En misschien had ik nog meer kunnen trainen. Maar ja, ik ga het hoogste haalbare mijn best doen. Dan vraag ik het anders. Waar zou je tevreden mee zijn? Top 3. Ja, zoiets. Oké, veel succes dan de rest van het toernooi. En we komen hierop terug. Dankjewel.